dan ben we om 4 uur en dan zien we hoe die BM'erkes daar onderin zitten. En Freddy van der Heijden hier onderin nog de beste start. En er komt zeker Heerschop bij. En er komt Tony Brundle bij. Nou, die drie man zie je helemaal onderin. En die gaan dus naar de Indikster wal. En dan is even verder zijn. Beste start in het midden hier. De Elkje met Jeroen de Vos. Dan zie je het Wattensterscootje bij. Maar die helden het net helemaal. Want die oorderscootjes ronden eigenlijk hudder. En vanuit het begin, ik haal ze al vaak zijn op het midden van de markt. Daar zie je het net voldoende wien. Ik net voor deze Jeroen de Vos. Nou, dan komen we bij de heugste tonnen. En dan had zeker Heerschop Tony Brundle nog altijd in de skeren. En dus gaat zeker Heerschop als eerste op de tonnen. En gaat Tony Brundle daar en als tweedom. En waarschijnlijk gaan ze toe op hetzelfde wijze praten als dat de rit daarvoor die en hier met Matsjen dat we misschien beiden voorkomen. Waar komt als treden om de tonnen? Maar eens even zien hoe dat wordt. Dus er zijn nog wel wat kandidaten voor. Maar er komt Jester Marl aan mij, Freddy van der Heijden. Ja, Freddy van der Heijden. Keers de goede slag, keers de goede start. En hij komt dus voorlopig als treden om de tonnen. En dan komt Jester Mar dan Gele Tadema achterom. En dan kan je mooi met zijn fjouweren zien voor te komen. Al weet Freddy van der Heijden wel dat er waarschijnlijk daar geen aan meer in had om daar goed bij te blijven. Nou, dan komt de rest van het spul. Zit Henk Rechts alweer, zit Sipo Siesling, er zit aan de Boer. Die man zit er alweer achterin. En die staren verdwaasde Nijlkoor. Hoe komen we goed om die tonnen heen? En hoe komen we zo snel mogelijk naar voren? Naar seizoen alle draaien net naar voren komen. En dat betekent dat ze het voorlopig maar even dwaan hadden mij wat plakken achterin. Maar even zien naar Henk Rechts zit je te wuiven hoe dat komt. En dan gaan we weer op dezelfde manier naar de Indik. Daar werd zo'n 50, 60 meesken stien. De zien naar Scootjesielen wat best mooi weer. Heerlijk van de wien. Prachtig tafereeltje daar. En voorop intussen Tony Brundle, want die is gewoon zeker Heerschop voorbij scoot. Had ik zien zeker Heerschop zei ook eerst de andere kant. Maar wij gaan deze kant, want wij willen het vaarwetter. Want daar is het de beste vlaagjes. Nou, de koer zelf voor het oren uitzichtje. En daar redden er helemaal mee. Nou, dan zit in de rest van het veld zit Henk Rechts bijvoorbeeld te bezieken om heel heug te komen. En te bezieken om iedereen voorbij te komen met slag en net. Freddy van der Heijden nog steeds bij de koprenners. Dat wie goed. Dat koer er lang volhouden. Maar dan kiest er van de slag naar de Indiksterwal. Nou, dat is dodelijk. Helemaal dodelijk deze keer. Hij kon er helemaal niks aan doen. Want op zichzelf wie het wel goed. Maar het was helemaal niks. En dan just die mannen op die orenscootjes. Ja, die gaan dan maar de orenkant uit. Geen enkel probleem. En dan komen ze wel verder. Hier het prachtige beeld van het skip. De Lietselies van Tony Brundle. Voorop in deze wedstrijd. En ja, ik hier een beetje het gevoel van. Ik zit bij de Snitsterpannen te zien. Want die ben er gewoon voor. En die krijgen je het net weg. Zeker Heerschop, hij bleef aardig in de buurt. Let zien dat er het lieke goed ken. En dan komt op een vierde plakje intussen de man uit Watten. Die zei van, als ik nou even draai, kom ik dan als vierde om een tonnen. Piet Blauw shot is even heel goed. En dan begint de man ree en dan komen ze op dezelfde situatie aan Jelle Talsma en zien man. Vierde plakje, heerlijk weer in die wedstrijd. En nog altijd, ja, hij is naar achteren rekken, Freddy van der Heijden, dat zei ik je al. Maar er zit Sibo Siesling dus, er zit de Rader Roek nog altijd. En ja, de man hier het moeilijk mij elkaar om in dat slagje de krek bij het vaarwetter dan boven die tonnen uit te komen. Goed romte te hebben, want Freddy van der Heijden die Siljenaars bij die tonnen. Ik dacht, grinje me om het leven om die tonnen te krijgen. En ja, dan weet je dat je intussen een dag binnen. Nou, daar zit Henk Rechts al hier bij, er zit daar de Boer bij. Nee, die man ziet hem dus echt wat achterin. En daar weer helemaal niks aan te doen. Dit is Aard de Boer, de winnaar van Juster. Die Joert genoegen nemen moest bij een vierde plakje. En hier wat nog volle minder weer. En wat Arjen Jem Azes wil vertellen zit. Nou, dit is een man die bleef voorin. Ik zit het maar Tony Brundle, de echte winnaar van Joert. Nou, de tweede man, want die is, Arjen zei, de tweebersen zit hier. Maar de tweede man had dat natuurlijk ik. Zeker Heerschop, want die is ik tweede en treden worden krek als Gele Tadema. Die komt hier keurig achterom. En ik denk dat zeker Heerschop in het klassement nog wel een wichtige rol spelen. Met name de omstandigheden wat minder worden zoen als dat die van Tony Brundle Joert wien. En de tweede man, ja, hij is mee de eerste dag in Staveren een beetje af van Gele Tadema. Omdat er hulp achteruit code. Want hij startte, ik denk goed, maar kwam net helemaal goed verder in de wedstrijd. Maar hij komt hier met een tweede en een derde plakje keurig bij het bezit dat ze het weer vroegen. Wordt het dan ik maar wezen mij. En dan kan zij ik om de tonnen komen. Dat zijn de absolute winnaars van deze dag van Joert. De nummers 1, 2 en 3 zat die noteerd waren in alle boeken die Arjen de Boer aan voorlezen zal. En deze man had de grootste vreugde, Tony Brundle en Simon.